De gemeente Achtkarspelen is hielendal kleer met de oerlijst in Twiezerderheide. In de nacht van sneun op snijn kwamen tientallen jongeren bij elkaar. Dat badden op een gasveld aan de Elsen en het roen volslijn uit de hoorn. Zaterdag ging het echt mis. Ik ben er zelf west, een dik stuk vuur, kloften en kloften meesken, soort lawaai, drank en ik allemachtig zwier vuurwerk. En toen hadden we zijn dit keer niet meer. De ME en zelfs een politiehelikopter moesten ingrijpen om de groep uit elkaar te heljen. De burgemeester had daarnaast een neetverwardering insteld voor het gasveld. De komende 2 weken, maar er als het juster is, geen hier mee komen. Een groter gebied afsluiten voor de jeugd, wie nevens Brouwer geen optie. Dus is bij die maatregel die neemt altijd van hoe breed moet het gaan. Ik kan moeilijk heel Twiezerheide afsluiten. Al jarenlang is het elke keer op dit veld, de oude dagen en ik weer. En toen hebben we zijn, wij willen het zo liets mogelijk wat ken en zo groot het mat. Dus dit veld, zo blikken door dat de jeugd naar een oorplak gaat. Ja, dan kan dat alsnog ik de verbinding worden. Maar ik hoop echt dat elke keer nou ik shot van wat de bad is. Het ken het en dat dit een krachtig signaal is. Ik uitname van het dorp, hou je mee op. Op hoe het met de Iwik zo in Twiezerheide komt, wil Brouwer nog net vooruit rennen. Het kabit zitten op het gasveld kan nevens hem gewoon terug in. Dochs wil de burgemeester elke keer op het het drukken aan een zoene verstand te broeken de komende tijd. Had thuis ik het peteer, want de jongeren die waaien thuis. Of zou orden, had peteer over wat de bad is en dat we dit gewoon net hebben willen. Twiezerheide wil dit net. Dus de oproep ik aan de jongeren, maar ik aan de orden, ha het der oor. Ja, we gaan ervan naar Ouden hier. Het Ouden naai, het zal oors wezen, maar de corona-gedoog lietsere clubjes. Maar als het bad en het rent u te gaan, dan verdient de mensen in mijn dorp natuurlijk wel de veiligheid iets te neder gaan.